Hallo, welkom bij Stephanie's leukste regiotips. We zijn vandaag bij Resort Marina Olderhuske. De zondag. Ga eens voor een brownie, een pannenkoek of een lekkere lunch naar Brownies & Downies. Dit is een speciale zaak waar mensen met een verstandelijke beperking in de bediening werken. Een heel erg mooi concept. De maandag. Ga samen met vrienden, familie of collega's een lekkere Limburgse vlaai bakken. Dit is inclusief koffie, thee of fris met iets lekkers. Kijk even op de website van Hart van Limburg voor meer informatie en een specifieke dag. De dinsdag. Loop eens binnen bij Hopmeister. Dit is een winkel met allerlei verschillende biertjes. Wat ook heel erg leuk is dat de biertjes verpakt zitten in flesjes en blikjes die ware kunstwerken zijn. Check eens de Instagram pagina of de Facebook pagina. De woensdag. Ga eens een drankje doen op het Stationsplein. Vooral als de zon schijnt zit je hier heerlijk. Ga bijvoorbeeld zitten bij Jill Murphy's of bij een van de andere cafés. De donderdag. Ga eens een hapje eten bij de Griek Acropolis. Een restaurant met een fijne ambiance, vriendelijk personeel en je kunt er heerlijk eten. Ik heb hier in ieder geval al vaak heel erg genoten en gezellige avonden gehad. De vrijdag. Waar je ook lekker kunt eten is bij restaurant Weers. Je kunt ze ook een tijdje volgen op Instagram en genieten van de prachtig opgemaakte borden. Waarschijnlijk word je dan net zo enthousiast als ik. De zaterdag. Loop eens een rondje over de antiekmarkt op het Kloosterwandplein in Roermond. Gewoon leuk om een keertje rond te neuzen. De zondag. Je kunt nog even genieten van het buitenprogramma bij de AC. Ga dus nog even snel naar Fleur. Het zal gaan om een combinatie van lekker eten en genieten van haar Franse chansons. Kijk even op de website voor specifiekere informatie. Dit waren weer mijn tips voor deze week. Heb jij nog tips voor komende week? Stuur ze dan naar roermond@nieuws.nl.